Dank u wel. Heer Schets, hoe is het? Ja, dat klopt. Goed. Hoi. Hoe is het? Gaat goed? Goed bezig vandaag. De laatste dag van het jaar, en dan sta je toch nog keihard te buffelen. Ja, we moeten eventjes nog even proberen natuurlijk dat laatste even binnen te halen in deze tijden. Maar ja, hoeveel staan er vandaag op de markt? Dat is een tiende van het geheel of zo? Ja, een tiende van normaal, ja. Dat klopt. Ja. En dan natuurlijk, de non-food mag nou sowieso niet staan. We hebben van de food, zijn we er nou met een collega of negen vandaag. Er zijn er drie vandaag niet aanwezig, die normaal gesproken ook staan. En vanwege de oud en nieuw hebben die daar niet voor gekozen om thuis te blijven. Communiceren jullie dat dan altijd met elkaar of is dat gewoon maar zie je er wel ja, wie er die dag is? Ja, dat communiceren we wel onder elkaar. Proberen in ieder geval duidelijk te hebben wie er wel en wie er niet is. Hey, maar hoe is je jaar geweest? Nou, we hebben natuurlijk wel even last gehad van de corona. En natuurlijk het eerste kwartaal hing het nog allemaal zoals het volgens planning. En toen corona helemaal toestoert, dan hebben we toch ook wel eventjes pas op de plaats moeten maken. En we hebben toch gezien dat het een moeilijk jaar is geworden voor ons. Ja. Vooral omdat wij ook heel actief zijn in de toeristische sector. Want bij ons de zomermarkten afgevallen zijn in Domburg, Zoutlanden, Oostkapelle, Westkapelle en alle braderieën en jaarmarkten zijn afgevallen. Dat heeft wel een invloed gehad op het jaarresultaat. Ja, ik zag jullie op een gegeven moment stonden jullie ook op de zo'n tijdelijke plek op de Loskade in de avond. Maar dat wist half Middelburg niet volgens mij. Hè? Nou, bijna niemand wist het. Nee. Het was een pilot om te kijken of die locatie geschikt was voor zulke activiteiten. Maar dat gaat er niet worden. Dat was er niet. Nee. Dat merken we wel aan het jaarresultaat wat minder zal wezen dan anders. En daar staat tegenover, als we om ons heen kijken, wat andere ondernemers in moeten leveren. Dat wij nog aan de goede kant van de medaille zitten, om zo maar te zeggen. Ja, dat wil ik zeggen, want ik stond maar een half uur te staan en jullie hebben altijd klanten aan de... Altijd. Dus jullie hebben ook veel vaste klanten, denk ik, hè? Heel veel vaste klanten. We beginnen elke donderdag zijn hier natuurlijk en zaterdag staan hier ook op de markt. In de 8 uur. We zijn er altijd van 8 tot 5. Gewoon een hele goede vaste klantenkring. Ja. Dat is eerlijk. Ja, jij bent ook, hoe lang heb jij deze zaken waar al? Dit komt ook bij mijn vrouw uit de familie. Ja. Die staan hier al sinds 1972 op de markt. En ik heb natuurlijk vroeger van Schets in een ander bedrijf gezeten. Daar hebben we nog wel eens een keertje over gehad. Gaan we een keertje over hebben. Ja, volgens mij stond ik laatst de achtertuin ervan te filmen, maar die foto's moesten eraf. Ja, dat ging niet. En ik doe dit nu sinds 22 jaar. Doe ik dit samen met mijn vrouw. Heel lang, hè? Ja. Klopt. Ik heb wel een poosje aanwezig hier. Ja, en Joeri, je zoon, die is gewoon hard aan het werk, maar die... Dat is onze jongste vernoot binnen het bedrijf. Oh, is hij echt al ingestapt? Ja, hij is echt al een heel klein stuk aandelen heeft hij al in het vernootschap. Okay. Die doet ook mee in het bedrijf. Hij ziet groei en mogelijkheden om dat door te zetten in de toekomst. Ja, nou ja, dat is heel mooi. Ja. Want hoe oud ben jij nu inmiddels? Ik ben 54. Dus dan moet je nog wel een jaartje of 10 zo? Ja, er staat in de planning dat ik nog 6 jaar meedoen. Oh ja? Ja, dat is wel het streven. Maar mijn vrouw niet horen, maar die wil eigenlijk dat volgend jaar al stop. Maar dat doe ik wel. Maar jullie, ja, dat was ook toch wel een liefhebberij, vooral van alleen maar natuurlijk, lekker naar Thailand. Ja, klopt. En mijn vrouw doet de boekhouding en de inkoop, die doet op de achtergrond heel veel. Personeelsbeleid, zulke dingen. En wij zijn echt als ploeg hier op de markt actief. Ja, zij is er ook altijd bij, hè, al jaren. Is eigenlijk onze vaste trouw medewerkster. Je hebt één klein uitstapje gedaan, hoe lang ben je ongeveer weg geweest? Ja, precies. Ja, maar je kon het toch niet helemaal loslaten? Nee. In welk jaar ben jij begonnen bij het bedrijf? Ja, 16. Ja. Ja, jij bent gewoon een van de gezichten. Jij bent ook altijd de dame die de pillen uit de kroeg kon brengen. Momenteel niet meer. Nee. Moet ik ook een foto met je? Nee, dat is een filmpje. Gewoon blijven praten. Het is wel een Ajax supporter hier, kijk uit. Ja, maar je normaal praat, hè? Dan komt toch een Feyenoord winnen boven, hè? Sorry? Nee. Lekker thuis. Jij wel? Ja, zelfs bij de voetbal kan je daar niet terecht, hoor, bij MZWC. Helemaal niks, jongen! Daar zit je ook graag, hè? En alle kroegen dicht. Geen leven zo. Geen leven. Nee. Jij mag geld over. Wat ga je doen vanavond?
Ja, vier denk ik. Oh, dat dan wel. Ja, je moet wat. Met een nootje erbij. Ja, ja. Lekker man. Die zijn niet zo gezond toch, suikerpinnas? Of zijn die ook gezond? Ja? Zie je er, hè? Fijne avond, jongens. Jij ook, jongen. Lieve ben. Hoi. Hoi. We gaan zo even naar de zaak. En dan komt de collega van ons, die heeft nog een pretpakket voor ons klaar liggen. Dan gaan we even een beetje pretpakket? Dat kan van alles zijn, hè? Ja, jij zou nog een nieuwe vriendin worden, hè? Ja, oké. Ik denk niet dat die erin zit. Oké. Nou, en dan doen we even een biertje en een hapje. Dan proberen we toch allemaal even iedereen wat leuks te doen. En helpen iedereen om 7 uur thuis te hebben. Die kunnen ze allemaal de eigen gang gaan. Precies. En doen en laten wat ze willen. Ja, van Lena hoorde ik dat je nog even gaat kijken bij Rens Petit vanavond. Ja. En dan ben ik toch benieuwd, want die man, ook al mag het dit zijn, die doet een vuurwerk. Ja. Zou die er vanavond hebben? Nee, denk ik niet. Hem kennen die zijn al volgens de regels. Die doen niks buiten de regels. Ik denk dat ik nog even de vuurpijl zie vanavond. En hele fijne jaarwisseling. En dank voor jullie tijd, hè. Edwin, dankjewel. Zelf, hè. Ja, lekker. Lekker oliebol voor mij. Lekker? Ja, lekker. En bij de jaar is het leven. En de jaar is het allemaal. Niet te veel. Alles met maat. Hey!